Diverse scenario's zijn uitgewerkt alvorens we vandaag hier konden zijn om aan u bekend te maken dat de energie- en watertarieven aangepast zullen worden en wel per ingaande 1 juli 2021. Als regering zijn we genoodzaakt over te gaan tot de gezondmaking van de energie- en watersector, zodat u elke dag van de week 1 x 24 uur kunt blijven beschikken over energie, over stromend water in uw huishouden. Wat is de huidige situatie ten aanzien van de energietarieven? De situatie is dat ongeveer 46 tot 48% van onze stroomopwekking komt vanuit Afobaka, hydro-energie. Dat percentage kan niet verder stijgen, anders zouden we bijvoorbeeld bepaalde maatregelen moeten treffen. Ik noem bijvoorbeeld het uitvoeren van het Tapajai-project, maar we weten hoe gevoelig dat project is. Milieuaspecten, sociale aspecten met de lokale gemeenschappen enzovoorts, enzovoorts. Dus om in te spelen op de steeds maar toenemende vraag naar energie, moet EBS meer thermisch gaan opwekken, meer fossiele brandstof gaan verbranden. Het huidige stroomtarief dat wij met z'n allen betalen is veel lager dan de kostprijs per kilowattuur. Met andere woorden, het kost de EBS veel meer om 1 kilowattuur op te wekken dan het tarief dat wij betalen voor diezelfde eenheid. Op elke nieuwe aansluiting leidt EBS, en dat kan ook niet anders, per definitie dus verlies. Het bedrijf is daardoor structureel verlieslatend. EBS is dus in een neerwaartse spiraal terechtgekomen. Subsidies, leningen en daardoor dus meer schulden. En daardoor ook indirect een toenemende druk op de overheidsbegroting ten aanzien van objectsubsidie. Dus subsidie voor het object energie. Door de relatieve lage energietarieven heeft u als klant ook geen incentives om zuinig om te gaan met energie. Waarom zeg ik dat? In 2016 bijvoorbeeld, bij de laatste verhoging van de energietarieven, hadden we een overconsumptie van ongeveer 20% geconstateerd. Mensen gingen besparen na de verhogingen, maar daarna ging het verbruik gestadig weer omhoog. Momenteel wordt door EBS een tarievenstructuur toegepast waarvan het tarief lager ligt dan de kostprijs, zei ik eerder, en waarbij de tarieven zelfs laag worden gehouden door middel van objectsubsidie door de overheid. De huidige tariefberekening gaat uit van een staffelmodel, waarbij voor verschillende vastgestelde verbruikscategorieën verschillende kilowattuurprijzen gelden. De subsidie wordt dus indirect doorberekend, het wordt verwerkt in het tarief, waardoor het in feite een ieder tegemoet komt. Ja, zelfs de allerrijksten die in feite het normaal tarief, het juiste tarief zouden kunnen betalen, worden met dit systeem, het huidige systeem, gesubsidieerd. En dit kan niet anders, het stimuleert overconsumptie. De nieuwe tarievenmethodologie, die structuur, moet leiden tot een situatie waarbij 1. EBS zelf zal betalen voor de inkoop van elektriciteit. Het kan zijn hydro, het kan zijn thermisch. EBS zal
voortaan de olierekening zelf gaan betalen. EBS zorgt zelf voor de aflossing van de leningen. De overheid betaalt de elektriciteitsrekening op tijd, heel belangrijk. De overheid betaalt ook de rekening voor straatverlichting en de berekening van de tarieven is gebaseerd op de juiste kostprijs van elektriciteit. Dat is de nieuwe tarievenstructuur. Dat is waartoe de nieuwe tarievenstructuur moet gaan leiden. En hoe moet die tarievenstructuur eruit gaan zien? Er zal sprake zijn van een vast, een basistarief. En daarnaast zal er ook sprake zijn van een verbruikstarief. Het basistarief zal gebaseerd zijn op de vaste kosten, de niet-energiekosten en een vast bedrag per maand afhankelijk van de aansluiting en dan voor langere tijd. Terwijl het verbruikstarief daarentegen, dat zal gebaseerd zijn op de werkelijke kosten. En dat zijn het kosten die te maken hebben met productie en inkoop van energie. Dit tarief zullen wij op kwartaalbasis vaststellen. Ik laat u thans zien een tabel met de opbouw van het basistarief in de nieuwe tarievenstructuur. In de tabel staat LS voor laagspanning, HS staat voor hoogspanning-afnemers en het heeft niets te maken met uw 110 of 220 aansluiting. Die zijn LS-aansluiting. De groep laagspanning-afnemers is verder onderverdeeld in een huishoudelijke groep en een niet-huishoudelijke groep. Die groepen zijn dan weer onderverdeeld in subgroepen, namelijk 1-fase, 2-fase en 3-fase aansluitingen. Ten aanzien van de huishoudelijke afnemers. 1-fase aansluiting zal een basistarief hebben van 216 SRD. De 2-fase aansluitingen die zullen een basistarief hebben van 357 SRD. Bij de niet-huishoudelijke afnemers zullen de tarieven zijn respectievelijk 372 en 886 SRD. Ten aanzien van de 3-fase groep, hier is er geen vast basistarief. Het basistarief is hier bij de huishoudelijke groep afhankelijk van het geïnstalleerd vermogen. Ja, dat is het uitgangspunt. Hoeveel hebt u aan geïnstalleerd vermogen en dat wordt uitgedrukt in kVA. Dus u moet weten hoeveel u aan geïnstalleerd vermogen heeft. Indien u een 3-fase aansluiting heeft, zal dat van belang zijn. Bij de niet-huishoudelijke groep zal het basistarief op basis van het gemeten vermogen worden vastgesteld. Ja, op basis van het gemeten vermogen. Tot zover het basistarief en dan gaan we over naar het verbruikstarief en dat moet er zo gaan uitzien. Laagspanning afnemers 1 SRD en 2 cent. Hoogspanning afnemers 1,056 en straatverlichting ongeveer 2 SRD en 4 cent. Per kwartaal wordt het verbruikstarief vastgesteld en dan wel op basis van de werkelijke kosten. En die werkelijke kosten zijn onder andere de prijs die betaald moet worden voor de fossiele brandstof, zware olie, diesel en de inkoopprijs voor stroom. Als verantwoordelijke regering hebben we een subsidieregime uitgewerkt en dit uiteraard als tussenfase om uiteindelijk te geraken tot een systeem van 100% subjectsubsidie in de
juiste definitie, volgens de juiste definitie van het woord. Er is een budget van 500 miljoen SRD beschikbaar en het besluit van de regering is om dat budget, dat bedrag, als volgt te allokeren en wel per maand per aansluiting. Fase 1 en fase 2 aansluitingen van huishoudelijke afnemers, die krijgen een subsidie van 320 SRD. Fase 1 en fase 2 afnemers in de categorie klein commercieel worden gesubsidieerd met een bedrag van 250 SRD. Een deel van de huishoudens zal met dit subsidieregime zelfs een lagere energierekening krijgen. Maar als regering hebben we besloten om de minimumrekening te houden op 50 SRD. Dat wil zeggen dat geen enkel huishouden minder dan 50 SRD zal betalen aan energie. Samenvattend, 3 fase aansluitingen ontvangen geen subsidie. 88% van huishoudelijke afnemers zal gesubsidieerd worden. Subsidiebedragen van 320 om 250 SRD voor respectievelijk de huishoudelijke afnemers en de categorie klein commercieel. Maar dat iedereen, of dat er sprake zal zijn van een minimale rekening van 50 SRD. En de totale subsidiekosten voor de overheid, die is 500 miljoen SRD op jaarbasis. Het bedrijf heeft diverse scenario's uitgewerkt voor het aanpassen van de tarieven. Die scenario's zijn uiteindelijk gepresenteerd aan het ministerie, aan de regering en andere sociale partners. Uiteindelijk heeft de regering goedkeuring gegeven aan een aanpassing van de tarieven en wel per 1 juli 2021. Maar dan voor de categorieën grootverbruikers. Tot deze categorieën behoren de huishoudens die 16 kubieke meter of meer per maand gebruiken. Misschien kan ik het laten zien. Ja. Dus nogmaals, de verhoging gaat in voor tariefgroep 20, de huisaansluitingen bijzonder tarief, bijvoorbeeld de erfkranen. Voor tariefgroep 30B, de huisaansluitingen die meer dan 16 kubieke meter per water per maand gebruiken. Ik ga verder. Ik noemde de datum van 1 juli waarop de verhoging zal ingaan. De huisaansluitingen met een zwembad, commerciële aansluitingen, maar ook de bedrijven die het water van SWM gebruiken als grondstof voor hun eindproduct en de bouwkranen. Voor deze aansluitingen, ik herhaal 20, 30B, 31, 40 en tariefgroep 60. Voor deze tariefgroepen zal de verhoging ingaan per 1 juli 2021. Voor de huisaansluitingen die minder dan 16 kub per maand gebruiken, de openbare aansluitingen, ziekenhuizen, sociale instellingen, ook tariefgroep 20. Voor deze tariefgroepen zullen we ingaande 1 september 2021, maar wel gefaseerd, de aanpassing van het tarief laten ingaan. Gefaseerd. Tot slot
Ik zei het eerder, de situatie waarin SWM verkeert is kritiek. Het wordt steeds nijpender en het risico is aanwezig dat de productie van veilig drinkwater, schoon drinkwater, geheel of gedeeltelijk kan instorten.